Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Ja, Bradangasa, Jou de Bakka Cultuur TV speciaal voor jou. Vandaag met een speciale editie. Vandaag tweede kerstdag. Eerste kerstdag. Oké, je ziet dat als een weer mee toe jij naar Kondre. Want we hebben een droevig bericht natuurlijk. Dat onze ex-president, Desiree Rando Bouters, er niet meer is. En ja, als een ziek Kondre natuurlijk. En dat maakt me tak, wie zal ik bellen? Misref tak jongen no. Enigste was ik snel in mijn gedachten naar de heer King, want ik zei, maar dat die beschouwen zijn naam ook. En hij zag het heel veel en nou een beetje fan voor Bouters. Dus ik dacht, nou, die moet ik als eerste voor de camera zien te krijgen. De heer King, Friday. Midden, brada. Brada, nasa, je grond tapu wispo de spesrutu isana, met baron odi. Met baron bijo di bana, wasari odi. Bikati de mante fru komisret kisa boskopu tak, baas na demora. En ik kisa boskopu mi bel family, tena srenang, mana was, mana man, jima a origineel tak lukuna, na origineel, na bevoegde instantie, die a dede fu baas door. Dus mijn arki. Nou, bigi day minder day no meer tak jong, werkelijk, baas dede. Maar voor stanza kom je ere, baas dede. Maar fa baas doe dede. Fa baas doe dede. Alas maar besap takai siki. Ja, alas mij siki. Frate oru, isa bepaalde san heb sangai. En ze san kan sangai, na dede. Maar fa doe dede. Pe a dede. Olat a dede. Suma na fosisma di saptaki ama har afama pusen last bro. Suma be de resmarati, suma be de inamana be. Maar dan sana ala mala vragen ja da. Dus alles mij bari tak vooral mij jere de journalisten na bas dede. Mana meneer no mana e kon tapa idee fa. Ja, maar fama do dede. Pa man dede, olata man dede. Suma go fena man. Das brada. Me wacht jaren, me was op de zanati. En tante Inke, ik ga door. Me sabi jaren, je nou vrouw. Sabi toch, me nou mas mama die me ma ben dede. Me sabi jaren. Luko wat rijden, kon snel in mijn ei, maar ik kreeg ze met trainen in zee. En you, me sabi jaren, maar volgens mij want toe, een wiki of want toe de afvisie, me zie ben kreeg. Volstrom zie tante Inke kreeg net op televisie. Misal saya keras saya ini kibe kreya, kadi besa big batak bas tak masra bedere main de batak next set. Dat nami intermezzo elme bar barada. Boten sana bedegi blaka mawa. Bedegi alasma yang panesi kuli snesi inji. Dat man be kom op. Alasma die vent taki. We op tak desmas 8 December. Op tak ko aksilanti tak paleg de go per ta fra do nyamen. Tu nyamen isabitok. Do sap tak de no bere kan pour bakaro sap tak ai desi boter. No werkelijk desi boter se de. Maar ja, die brada. Dat ik actie zei actie me. Me de fare isabitok kwantana. Ai admira met tegen me na kateta kanat na ala di mine be sabama persoonlijk. Maar ai had me. Maar missie dat je aan een leider die kon in een sens van kondre, non aan politieke aspiraties, nog een controle naar dat die. Maar we komen je een volk van uit pe amas respect mopo. Miera madama na Indi, dama na blagama, dama na afdis afdati. Aman ben de man die beloopt van kondre. Alles maar de batra ki bout is laf, bout is disi, bout is dat die.
tegen je eerlijk jaren, ik ben dat geen baan. Maar nou ja, mino lopen vooruit. Ja, mensen, het is aan Hattie. Je hoort het, sommige mensen, als je op internet gaat lezen, dan hoor je het een en het ander. De een is Sari, de ander, ja, de nabestaanden, ja, die zullen wel ja, hun mening ook hebben hierover. Maar het blijft toch triest, want het is toch een ex-president. Een president van Suriname is heen gegaan. Een oude leider. En ja, hij heeft veel gedaan voor Suriname. Maar toch hoor je of lees je dat sommige mensen zeggen dat hij laf was. Omdat hij niet, ja, dat hij is gaan schuilen. En ja, hoe gaat hij de boeken in? En ik antwoord daarop geven. Maar daarom met tak in Nederlands. Want is maar die vindt dat allemaal belaf. Hallo, allemaal belaf. Allemaal bij de man zodat hij. En dan was dat tak zodat hij veel grond tapu vooral de wet wang. Voor Holland en Amerika. Constant de man bij de bakaman. En dan was zodat hij. Allemaal sabi zei ik me uit een gonloop. En dan ben ik me uit een revolutie. Blakasmana van mij, blakasmana konden nu stap sama takasani. De blaka bradas misrefi. Dentro stap la stande koli brada, la stande ya panis brada, stap sama tak revolutie. Mek een revolutie. Dat tegen mek een revolutie, revolutie nog buiten want tegen revolutie, tegen koep, alles na te kom, alles wat maar kon kosukuf kiri baka. En dan maar betak jere na brada. Voor alles aan cool, sabi toch. Me hoor me rustig. Maar ik kies een idee voor door het thema dat je aan de brada. Hoor je even rustig. Want Amerika is lori, Tata is lori. Ja, mensen. Kijk, een week geleden waren ze bezig. Inval hier, inval daar. Er werden invallen gepleegd in andere woningen van de heer Bouterse. Een week geleden. Ja, wat zou het zijn? En een week daarna, de heer Bouterse is er niet meer. Wat is er aan de hand? Ja, brada. Vraag zij stelt dat. Nou, wat terechte vraag. Wat is er aan de hand? Nog geen 6, 7 dagen geleden. De man wakker zoeken allerlei pers van mij tang. Zeg je toch? Dan alle die de mij tak zogenaamd amandie naar buitenland hebben en ze maar dan mij zoeken maar naar Israël konderen. En brada, ono vergeet toen ze het de Hollanders bedrapen toch. En saka wet man ben de drapen tak de kotrin. De moordenaars voor aan Noordzee, de bedrapen de trein. God weet ze er nou door rapen toe. Want volgens mij, de man nog haar voeten, wamu geleden op Israël. Nou, toen moet ik brada. Wamu, 2 wiki. Dat lukt ze extra. En vallen doen. Zogenaamd een kerstbrood van de man van leger. Hey brada. Nou spang. Samit entide. No vergeti. A bigi one in same bribi. Zij no de boom. O draai tik je baka. Want boten ze. Futsara rustig naar kondre. Maar tegen een man persoonlijk roep op dat alles batak. Wie soort uitspraak mogen uit de bus. En dat keren. Dat keren. Moet je brada, moet je wansana. Mevrouw Simons. Juna NDP. De man die veroordelen man. Hij krijgt dat hij. Om mijn foto voor de allemaal. Persoonlijk naar de ning. Put de ning aan tapo. Dan maak een mooi plakkaat. Dat lukt nog naar de man. Ik ben veroordelen man. 20 jaar cel. Dan alle die den saka sabi. Dat documenten en bewijzen kibridjana in Nederland. Nee, ze gaan daaraan voorbij. Want dan denken gado naar Instagram. Dat is veroordelen man. Met tegen mevrouw Simon. Dan vergis je jaren. Want dan vergis of aan een deel vergis je. Heb brief dat gewoon rechtspraak naar Instagram. Dat de man die over oordelen dat Sander doet. Maar no, dat zijn blakas masref wani. Frank, hey bosse, you die zogenaamd 8 december. Maar je hoopt dat baga die zie. Maar betreft voorzien moet bij Instagram. Want meer legt een blaka maar uit. Meer legt een blaka maar uit. Zodat je ons mag voor 8 december wakaf zijn lul. Dan dat ik batak zei wani. Zo wani. Say one more. Say one more. Je want dat kind zijn ook naar het bonjo. Sorry, dat ik je brand ben, want dat komt er niet.
Met tegen brada na hala die mi ouders doen ja. Bas ben mek afvergissing tak jere brada. Me kom bakken en dan me tak nya. Do be wan shipe alle de 8 december dan alle de gevaarlijk maar van konden de. Alon de ballon kibri wan de zeker tak te amassa be opok na po internet. Nou wan gondi kule bij. Toch Jan Panese bij sama orun tegen. Je bedoelt de Hindustani of wie dan ook. Van misap je bent een beetje verhit vandaag, maar het brompje is het idee, dus mensen, te kan man tumsi at die bron van matak wansani. Maar belangrijk is nu, wat nu? Want hoe ben je zeker bijvoorbeeld dat die kan de NBP winnen, dan kan de bouwta bij komen, zou dat een reden kunnen zijn. Dat was aan die psa, want kan er een inval gebeuren, want waarschijnlijk bouwt bij de drappen in de osso. Zou je denken, zou het aannemelijk kunnen zijn, kan dit zo dat bouwt bij de drappen in de osso? Al die tijd? Maar het was een parlementariër baka, algemeen bekend. Kan man ook nog een president bij de drappen? Waar man go? Bouwt is er nog bij een president bouwt bij de lidinsterna. En zei men dat bouwt bij de lidinsterna. Alles na insernan actie chance andrika persat sa abego takanga bouterso te mindri neti te broko de maten meka contact dati en van een contact dati en een medeplichtige en een medeplichtige brada maar ik bouwt bij de osso al die tijd dan en dan man bij de voor dat de scout bij goluku dan bij zijn brada voor de kakore mi en neem atakasan is nou een complot na gewoon de man kira man de man weri de man si an tak yo tak sa e kuku e kon wins NDP no be win Afrikisen maar NDP be op zo'n grote aandeel in Afrikisen dat no was man met Marokko no set van Afrikisen set van regering zonder NDP en NDP be takik batak lukuno bouwt ze no bokko in Afrikisen no bouwt ze no bokko in regeringsmacht na ngara man gewoon amambed amnesty isabit ook. Wanneer een Dobro Aigrassi en een Gayadinha, voorzitter van VHP, zijn takai zijn sango PG moest je actie voor onderzoek bakken naar de wanati. Snap je dat? En bouwden ze, blagasma internationaal, allemaal leren, Hindustani, Japanese, Snezi, allemaal arkibong, naar VHP, ABOP, NPS. Nanga PL. Na de man werken mee voor pora amnestie voor tapboutjes. Dat zogenaamd een rechtbank kan veroordelen mano. Een rechtbank schrijft stap tak wel. Eenmaal ik kies een amnestie. Dan want man kan pora amnestie morgen. Dat je denkt. En dat net denk ik dat dit zo. Nee, maar bewijs van deze toch? Ja, bewijs het ook, want de man, ja, een afkati is een beetje man, een rechter. Maar de afkati, staat op buiten ze bij Gobaka toch? Maar ja, nou, oké. Maar dat wat getuigen moest de zijn de boot dat de is maar kan takino na vrouw kan dat vrouw samsa. Nou maar mi denk dat je vrouw sap mine constante in kaya. Kan het aan de inke bij sam morgen zou denken kan het dat net heb ik dat krijgen. Maar disi morgens maar moest sabi per boten ze bij de en boten ze bij de lid insternang boten ze bij de buitensternang boten ze bij lid insternang omdat boten ze naar een chan bij apwa afspraak dat met boten ze bij tak omloeken zo op zat op een schaakbord en man bij apwa afspraak naar een chan en chan is fino tak je den day en nader sabi toch den day en nader en man brengt tak je maar schakelen maar zogenaamd uit aan man longo kibri. Met andere woorden, mannen de moro ingezet werd. Maar chance hebben we dat je no, het zal hem nog heter onder de voeten worden. Is dat toch? En dan maar voor. Minus zou daar met de draad en maar ik denk dat die zijn een bewuste moordpartij die dan maar pleegt op een man. En dan kan gewoon even naar deze, dan naar deze, maar even deze. Dat is dat zo. Dat zou je denken. Je hebt wat mening naar je mening. En dan, ja, je nog een fan voor Bouta. En natuurlijk, ik ben zoals je dat Bouta bij komt, baka. De makas doet ingibara van kiri standrechtelijk. Dat zijn allemaal in het geheim. Want dit is na minder neti, minder neti, of na moesdeemant en amandede. Ja, maar una sap samsa. We weten het niet. Una sabi. Maar dat nu al leg je het. Una sabi, maar na vroege mante, minder neti, aberek kadore zei dat baas dide.
Suma torica door tak basti. Suma kan bericht dat. Natuurlijk, we moeten de berichtingen afwachten, want afrouwvoetbal, dat sabi. En in Belgium Nangamang, en die man, zijn lijk is van daaruit weggehaald. Dus we moeten de berichten afwachten wat de doodsoorzaak mag zijn. Om wacht de oorzaak van dit. Want de meningen zijn verdeeld. Als je leest op het internet, dat je de inval bij Kong, de inval bij Doro. Kan daar maar 3 per keer maar hier en schrijven, want hij wil misschien niet in de gevangenis zijn. Misschien wel eens. Dus alles aan je hier en no denken. De man tak jongen min wan goso, moro vara. Oorlog nom koina kongondre, want if de man tek me chago ja san panya. Dus kan hij met me go rustig mee. Alles is aan je hier en maar dat zijn speculaties natuurlijk. Ja, maar tante Inke, binnen sabi ara binnen we drapen. Maar dan denk ik, min abuwees. Maar if bouten se bedena kondre, like fare man tak de mago fena ma in want de osso van man. Suma bedena ngama ina osso. Suma bedena ngama ina osso. Tante Inke I musab I be sa musab de sanati. Kan de trasman no sabi, man you be sa musab de sanati. Suma bedena ngama ina ma lasto euro. Sabi toch? En if no one's man sab de sanati, tante Inke dat you must eis. Dat je buiten zijn nek, wat onder de tinono, zolang aan de mannen hoor, wat inspect, ik weet niet waar dat is. Zolang aan de mannen hoor, wat sexy tabama leek. En in een mixer nan datra, de saka drap, in een mixer nan datra, want de alamala, bijna kan dat 3/4 poester nan, top, midden top la, de we haat buiten zo, sabi toch. Dus eigenlijk in nek de man zijn alleen gaan naar Cuba, pe ama stap dat de moro bigi, mati van mijn bedrijf. Sena mangwa Cuba of sen kadden Cubano kon na instanang. Mek de man het gewoon sexy tapa malek. Voor lukutak yo. Fa amandu dede, olata man bedede en pa man bedede. Ja, mensen, je ziet het, de heer King, hij is een beetje verhit. Maar geen fire, maar sorry, maar brogo, maar taki. Omdat hij boos is. Hij is boos. Want Amantaki jongen, misabe, want she bouters uit de fos adede. Hij zou graag zijn hand nog willen schudden. En tidede, als aan dat no man, pasamoro. En dan sabi tak mogi isla, sabi tak. Men I want to read tak itok vanaf eerste lees ik kan aan me tegen tak il kono. Men het sabaman persoonlijk. Men nooit go in ama oso. Maar man bij een interview naar een journalist. En voor mij aan boy dat naar Lamey. Lamey bij interview aan man. Dat Lamey, aan Lamey waka in het osso. Dat aan Lamey waka in het osso. Me luku, alasan me luku. Mina oma me luku boom en me argi boom. En moet ik een beetje in ama osso. Ik heb een beetje in ama osso. Dus je een portret voor de Godfather. Zelfs maar een Godfather dan. Een film Godfather. Vito Corleone. Dat dimsja mannen dan tak, hey boy. Dan nak me dat tak ja Paris. Deze de land ook buiten zo. En werkelijk. Ik put zo'n beetje foto van me in je ozo. Dat dan tak je ama inspireren. En dan maar inspireren. Dat tak je een gedachte gaan van mannen die was tof. En mannen die doen staan in en libi wan be sapsado isabi wan gehem na te wan ma wo sap wan gehem era ana te tu na 3 na fos ma sap wan gehem dan wan gehem no wan gehem na wans manomo you wan ka te you wan trasma to and if you don't take no wan trasma na you gehem ye de gwangen en mi denk dat ama de gwangen dis yo luka mi amana sen chimoro di chandriga persat san toki moksi na pe na NPS nek den wetman kon teka man tak zogenaamd amana wapenhandelaar amana terrorist na wanati brada dat dim sia foto dat dan satak yo Paris hij denki hij brei hij lukutak yo fa au claratorizi mane mani insabe abribire man karen fos en mine pour mi edetak yo tak want to NDPS de saga dati want to NDPS de na dede van manisi hij mine pour mi ede brada want die morgen je sana met tak tegenwoordig toch
Die NDP beta na mag, maar lo NDP'ers zogenaamd. En ten matak NDP'ers. En dan blijken mijn NDP'ers, blijken maar naar Monica. Dan ze zo Hindustan in elkaar, dan tek Hindustan in ook. Dan ze zeggen, maar dan de lontaman. No, mi no kosi. Na man de lontaman. NDP'ers, rok sama nama. En de mannen hebben rok sama nama. Maar we moesten rok na ngane man, want na man aba moni na guru na alasan na ina kondre. En dat met even mevrouw Simon. Wie suma kon aan de macht. In moest roken naar de CAP'ers. Want de macht alasan na ina ano. Alle biggie bedrijf. If want to was aan dan man kon na ina swampu dat aan mij kon. Faya krima swampu dat op. Ino kan in moest roken naar de man het meego door. Gomorra fara barara. Loso. Ja, klaar. Ja mensen, primair, we hebben het gehoord, na lang wachten, want mijn actie wat toelezen, dat jongens, Saishi. Maar bij dit en alafu, maar dat no, een geheim in de Puscadoro. Maar vandaag, maar Chara geheim Kadoro. Asan Sam Sidrape. Ama we doen een gangster, maar we doen een top gangster. Ama we betaki, ama ik doe en ama ik denk. En dat mis Sidrape, want alles maar die sabak kino dati. Si a kino dati, 1, 2, 3, 4, 5 lezi. Sabi taka kino dati. Nou werkelijkheid, barara. Nou werkelijkheid. Abu, meneer King, je moest takken aan mijn in tak oké, maar meneer King. Wij van Culturo TV condoleren u ook natuurlijk, omdat u een biggie fan voor de heer Daisy Lano Bouderse. En natuurlijk, ja, we condoleren de nabestaanden, heer Grondtapu en Lukumee. We condoleren de heer bevolking van Suriname, want nou een ex-president van Suriname. Maar natuurlijk, we zullen stil blijven staan. 25 december is niet een zomerdag. Want die herinnering satang. We zullen blijven weten dat hij is 25 december. Van je jaar is die 25 december. Wat is die eerlijk? Ja, dan gelovig maar met dat ook allemaal lagi geboren in zijn naam vooral. Blaka broeba. Blaka man. Ongeboren in Katibo. Sabi toch? Dat deed is 25 december. Na deze dan maar leren. En met taken bakara. Dan zou je wet maar leren. Dat Jezus disi nanga dati. Maar lugu mina ibe awa hetra afspraak voor Saturday kon. Sabi toch? Maar geleki ama verander. A man die mek wala mala of a vrouw die mek wala mala. Man die zet haar heel grond tapu. Die mek libi nanga wanati. So rond tak no met teka mataba desa Santa Delisi. Maar zij mek a de Santa maar no in undengi. Omdat die para even era. De man de June al leren na instrumenten. De alamala, ik tak minam kosi, mino kosi tu bara, maar kosi zo in mofo. Ala den priester, ala den blaka dommeries, trawa tak zogenaamd, de kon in politiek na ngana. De mij horen voor de kijk. Samo tak sadra we komen, tak en no. Ala blaka man, amoro betro gwa beka busi dog weko suku bon dog na be begi tegen de bon. Legen pas we lady sare man se leru tak Jesus Christ. Brada, accident. Als je voorganger pas kreeg naar Bogo, dat Jezus kan zijn van christen. Accident. De nasi zijn naar grondtapu. Heel grondtapu, pe blakaman, de blakaman, irigeri, batak, lukuno. Dan maar horen voor het naar religie. Maar toch de mij gewoon lang. Toch de mij instrument, agelijk naar de mannen kan naar religie no uit. Zeg je toch? Jezus, lukuno bara, ik kan draaien zei wani, ik kan doen zei wani. Ama vast na inu tonton. A moment hij denkt garo je want je wetsani. Je wetsani brada. Tu amana beveti. Ama de blaka man. Zijn met de saka insternane op de mopano tegen de blakas batak lukono. De rest van grond tabu frappe blaka man de vrouw her Afrika. Her Afrika tak lukono religie e horu na baka. Liben, saya nak dina taken. Jezus be begigisma, Jezus be gresisma. Amane be tek money talk, amane be aksi money.
Ano nala mala. Vooral peden blakama e go lomsu nanga anitri. No, isa sa minta kaya wat. Afas fare isap de mancha so menetak. De mancha so menes. So vervoer. En dan maar vervoer, dan maar voor blakasma, dan maar voor den blakasma. Maar de blakasma no maar dus voor mij dus no maar leggen we aan uitjaren. Mi kon erachter, taka stronterij die zeggen maar ik doe na tapa grond tapa tak zogenaamd je kies leren voor een evangelische broedergemeente. In Skorobanje zei de klas niet door me kiezen een bijbelgeschiedenis. In een geschiedenis dat mij tak jong in Holland ligt van mijn gwen tak de sani, mijn lady toch. Tak in een kalfijn of een fama bening. Ama bede oneens na een christelijk geloof. Ama teki ama tak mabo van christelijk geloof, ama open egi geloof. Dat de man leren na in boku. Dat schrijft dat na posang sa ko yung prestasi want dat varat kan dan. Vakan. Tak ama open egi geloof. Met andere woorden, alles mag open geloof. Sabi toch? Dat is wel teki wakabaka disi wakabaka dati. In plaats van ons beginnen tak. De man die ben lewe go na busi. Want meneer bonu man se fet takasani shara. Tak zogenaamd tak ja een twee dusan zou doen kar garone posi. De man die ben lewe go na busi. Ne besap gado. Ne ma sap gado ta wan hetra fasi en de man be ding den gado ta wan hetra fasi. Maar tenanga deti de one ding gado. Taba fasi let fa gado me kum pot taba grond tapo. Isabi toch? Na sade wet man leren 400 jaar slavernij. Dine man mo na busik, dine man kies den vrij, de man kom moxie na de foto man baga. De foto man ko bigil de man tak lukuno. Un kiso man buku ja en na gado disi na gado da so strong te rebara, no neem ik kwalijk. So strong te rei. Soso, bubbele pum. Ja mensen. Na un leider onder. Ja mensen, jullie hebben het gehoord. De Heer King is boos, boos, boos. Hij is boos. Ja, je mag het weten, hij is boos. Ja, zijn grote man, de baas, is er niet meer. Dit is een legende, bro. Dit is een gado meki potapa grond tapu juno. Sabi toch, lek fare bigi fare kare ma e dende tra werelddelen. Dan maar gado be juno, deze de rei de lano bouterse. Oké, hij is er niet meer. Wat moet er nu gaan gebeuren? Hoe zei jij? 5 jaar plannen no. Oké, ko begin Aberi o de baka 2 days. 5 jaar Aberi. Ja, heel volk moest komen naar Aberi of sang, dansi moest dansi, nanga kisi of 5 jaar tori. Look na nelek di pengal bedede. Sabi toch, want die pengal bedede bidas na 1969 of 70. Sabi toch. Barana sa fural blaka brada. Sabi toch, want kan de tra brada no adumay na ono. Amang gwe lek fo sabi we libi in realiteit. Lek fara mai taki on. Alas mai kon libi wan tenjo want if you never want de never kan libi. En lek fa mi sabi antronsa mi sabi mi yere en sami yere. Tak de brada fona in a bedelang. Te ben ka grond tapu. Dat de man be kree de mai sari wan de man be substai bo committee taba grond tapu. Maar te be deregwe de man be chari gwe nanga music nanga poko lek fa we dwe no. Brada, met prisi, dansi, sabi toch. Maar lek fa man be lek uit. Horu srefi. Maar met prisi, brasa srefi. Dus chara man gwe ne laatste rustplaats. Maar no yara want alles aan samen takafe sikba. Moest doen het. Onderzoek van man doet dede. Ota man dede, ola man dede. Sabi toch. Maar bagada tite man journal lek vrij. Dan met prisi, dan soort sranang. Tak na wang president no ma ben dena kondre. Die roko ga kondre. Die ala sana die blaka man kuli Japanese ala. En dat bij de lano bootjes. Dan met prisi un nak poko era. Nak poko dansi dat hè. Goed, even bij manga sana ibo bo. Mi mo goya ma mo tegi elek mo gi won ci say to di ni ma dede sabi to ni na mi bi bra ate kware mo na bra isabi to di mi ma dede udena awla drape isabi to de mam tami ma ko baka jari no do ma aksmi ta kere no bra if you want tim brand be then pai
Ami tell me, bigi brada tak yung brada, look at them man matak, the mama nak poko juna. I'm like, no, Joe, no do. Me tak say there. Tak na lasa sang so kan do ga frau tak. Ya, the masa furo me tak era ba na spang. Mi mo pa mina money no. Isa black man no ita money tak. Accident ma omeni na man tak so men mi tak na man luka money ja. Mi tak jama tak abundo useni magwena nga parada. Brada, minole. Apiste mi bara si fa black asma e dansi na alde tap de skoru mimma e tava bakasi. Abede apiste de so insi ati wan bron. Lugu bena wa trama koi mi ay baga fa metak mi matori. Dansi. Tegalek moba et mortuarium. Dans go bakasi bara. Mina frikite no mora and that me feno erna on in mindriera. Tena mai danse bigis ma vono. Sorry, ja, mensen, meneer King is even emotioneel. Ja, het is een beetje zwaar natuurlijk. De dood is niet iets van, ja toch? En dit had hij. En dat is normaal dat hij zich even emotioneel mag voelen. Goed, meneer de heer King, we gaan zeggen, we wensen alles maar heel veel sterkte naar Allah CDC. Allemaal heel veel sterkte. We wensen alles maar krachtig. De bevolking van Suriname, de nabestaanden, iedereen was maar boem voor krachtig. En dat het alleen en dat het alleen maar beter mag gaan na deze. Want bouwt bij wani dat aan bij gobu na nang. If you want to want to naar volk, naar de dan heb je nu de gelegenheid. Brana sa, disnasa bas leruno, onom feta ons refi. En pas un feta ons refi, luku trans Canada bede kana, van daaruit amambe tega inspiratie era. Canada be teire Amerika takro, no aksimi samin duga kondre. Begin do, useless begin duga kondre. En dat was bij actie alles maar dat en dat lukt me. No lobby me. Doe een boom sanka kondre. Dat mij begi alla blaka ma win so safe grond tap onder. Ons sabi win si de belo wa. Ma praser wan boom sani. Ama me do een boom san di alles mana ina kondre. Die vooruit kan samen bij wat jakom. Sabi dat na de vooruit kan zo is no esana in de Afrikaan kondre. Want IMF no want taki gezondheid moet je aan kondre. Scoren moet je aan kondre. Veiligheid moet je aan kondre. De mannen lopen deze staan dat die poti kondre. Toch alle staan dat in de goede man kondre. Baas bezet den staan niet. Ze hebben toch iets van of wat. Aten spengen PB gwa een gemeenschap na egotek alleen na basja. No be demora nee want no we libi want rat net. Baas bezet die tak jere no. Alles maar ben abden sanati geregeld. Sabi toch, ik ben kiezie karta, alles aan dit heb je karta. Ik ben kan guadadra. De man is gewoon de man nak alles aan panya. De man nak alles aan panya, dat blakka man is doi batak jongen. Dan doen we boosani. Brada, ik sabi jara, maar met de eerlijk, ja big man, ik sabi toch. Wat aan de koin mij zomaar. Maar baas, Saturday dit ook. Abonda Saturday da, atori sa gomoro fara maar no. O que se vier het idee 25 nou deze volgens mij nooit meer instellen kondre. Dus wist baka 100 jaar. Den chocolade op 25 december 2024. Want man die bij elkaar deze lano bouwt ze. Het na vind ik of in de of na smak chara dorika dora sumana des manati uno sabi ma wo sabi want de man taki al loop de leugen nog zo snel. One day, sometimes, somewhere, someplace. Want maar op dat tak no mi ben de draper en mi si en mi sabi. Nou dat net tapu. Nou dat utapu ook door de zoon van de heer Delano Bouterse in Amerika natuurlijk. Ja, Anashen Pa en Panashen kan je tap pasan mina sa fasa nego. Maar in Amerika kan je mag goberen Pa, we zullen het niet weten. Hoe ze het zien.
Odi era barangasa. Met chinsa nasranang. Odi. We me op takala sa wakabon vrede. Dat we vergeten baro di. Sana nga brada, alles maar. Oké, mensen, dit was het weer. Cultuur TV speciaal voor jou. Speciaal editie. Iedereen, hoe horen ze Revi? Tambong. En natuurlijk, blijf Cultuur volgen en subscribe natuurlijk. Geef het door, want ja, we zijn er voor jullie. Hoe horen ze Revi? Power. En tot de volgende keer. Tambong. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Suriname, misa fetigi mama Srana, was de eer van de vader, vaderland. Suriname is mijn vaderland, yeah. Vaderland, no hoor not loop, tambri binu srevi, una de westrana man. Vaderland, Suriname is je vaderland, yeah.